Dus daar bent een man met bal. Ik ben de man met bal, inderdaad, ja. Dat klopt. Vertel eens. Er staat een advertentie in de krant onder de bom van mannen gezocht met ballen. En ik vond het eigenlijk wel een beetje raar. Ja, het zijn we in 2000 man met bal en dan kies je iets van, oh, belachelijk. Maar ik denk, wat grap kunt hebben, ik denk bellen. Ik denk, het is heel vast, zei het zo van, nou ja, ik ken er niks mee. En ik bel inderdaad op en de baas is iets van, nou, dat lijkt me hartstikke leuk. Dus ik daar met de jongens voor het best. En wie eigenlijk voor het dadelijk zat ik er nou bij staan, inderdaad, onder de vlier, mijn slaghamer. En daar had een gat in, succes. Ja, ik kwam eindelijk van een beetje weer op zaak. Toen hier de baas iets van, goed bevallen wie. En nou, hij wordt wel beziekje. En dat is nu inmiddels, ik denk 2 jaar in. Zo. Dus dat is eigenlijk, ja, als begin van een grapje. Nou ja, stokje nou eigenlijk als vrouw met ballen. Laat ik het nou zo zeggen. Maar ik tover, Johannes. 12. Actie. Ja, ik vind het super. Ik bedoel, het is oorzaak dan oors. Vooral voor een vrouw, denk ik. En, Krijg je wel eens reacties op? ja, absoluut. Vooral inderdaad vind ik nog het verbazingwekkende inderdaad. Als de vrouw je jaren van dat er een famke voor de deur staat met dit werk. Dat ze toch al gauw even komen te zien. En dat ze zoiets hebben van wauw, geweldig. Dat ik het waar. En ja, dat ze eigenlijk nou ja, maar brede, stoere jongens verwacht je om dit werk te doen. Dus ja, dat maakt het voor mij eigenlijk wel extra leuk. We hebben jong met wanden. We hebben jong met wanden. Ja, ik had wel in de gaten. Vang ze met list. Ja? Oh, we zijn van Heer, het programma van Omroep Friesland. Ja, dat had ik wel in de gaten. Ja. Ja. Nou, we zeggen joh hier. Je om het te zien. Oh, nou, wat dacht je? Een uniek persoon? We zijn weer naar hem tijd. We zien wat de man met wanden is. Nou, hier wie ik maar gewoon. Dit wordt mirakel is oer de 30. Het is een houtje touwtje, hoort het binnenkomen hè deze. Ja, ik moet er net met mij de dik hoor. Want er is net een ding dat het meer door alleen hij start en hij rent. En, nou, dit ga ik direct losmaken. Die keusmestrooier die had de putter gestuurd, dan maak ik hem scheen. En dan kan die trekker aan en die maakt nog een keer broeken en dan komt hij ook in de schoren. Dat ze best staren gewoon in de rust. Ja, maar deze zit er net zijn best minuut wel, deze trekker. Wil je hem eens heren? Ja, dan staat hem eens even zo zitten. Wat er ik dan weer nog een jojo-bal. Een mooi uitzicht hij hier, hè? Ja. Er was een veearts die wou dit spul van mijn keepje, maar ik zei dan had ik een probleem. Nou wat, dan zei de man, nou ik zei, waar vind ik een huis? Dat ik in een voordeur was tanken en de patiënt zonder dat nog wat er erg in had. Doe je dat wel eens? Nee, maar dat hoe ik er net bij te vertellen, verdomd. Wat is dat zo?